Timo van de SP hier binnen. Vertel even, Timo. Wie ben je? Wat doe je? Ik ben Timo Reiners. Ik ben Heerlenaar, vader van 2 zoons. Ik ben IT-manager bij een zorgorganisatie. En eigenlijk de rest van alle tijd gaat op aan mijn werk als fractievoorzitter bij de SP Heerlen. Oké, dat ziet er goed uit. Hoe ziet het leven eigenlijk als een raadslid eruit voor u? Het leven van een raadslid is behoorlijk intensief, kan ik zeggen. Je hebt niet alleen natuurlijk de maandelijkse vergaderingen, de stukken die je moet lezen, voorbereiden. Maar als SP vinden wij het ook altijd belangrijk om veel in de wijken te zijn. Dus we zeggen altijd de raad en diensten van de straat. Je hebt de waarheid van beleidsdocumenten en allerlei paparassen. En je hebt de waarheid van de omstandigheden van mensen. Dus we proberen altijd beide mee te nemen in ons werk. Wat staat de SP in Heerlen eigenlijk voor? De SP staat voor een sociale stad. Een sterke stad. En we zijn zeer gefocust op de sociale inhaalrace die we als Heerlen hebben ingezet. Dus daar zijn we volop op gefocust. Hey, dan eventjes naar de raadsvergaderingen. De novembernota staat op de planning. De novembernota staat binnenkort erop. Wat is een novembernota precies? En wat is daar een belangrijk moment voor de gemeenteraad? Ja, kijk, de novembernota is in feite zijn dat alle mutaties ten opzichte is eigenlijk een soort tussenstand van je begroting. Van de uitnutting van je begroting. Dus je stelt in 2025 aan de voorkant een begroting op. En dan heb je een zomernota en een novembernota waarbij je eigenlijk kijkt, hoe wijkt uiteindelijk inkomsten en uitgaven, hoe wijken die af van de begroting van 2025? Dus het is in die zin wel een soort kaastolp-stuk. Maar niet onbelangrijk, want je gaat steeds beter zien, koers je af op een overschot, op zwarte cijfers of op rode cijfers. En gelukkig stevenen we weer af op zwarte cijfers. Als je het dan over die novembernota hebt, welke keuzes maakt het college in deze? En waar is de SP dan kritisch over? Waar kijken jullie naar? Nou ja, kijk, in principe is er is niet zo heel veel te kiezen in een novembernota. Want het is eigenlijk een weergave van de stand van zaken. Dus wij kijken op zich wel tevreden. Kijk, we vinden als SP, we zijn een stad en een regio waar veel armoede heerst, waar veel achterstanden zijn. Dus wij zeggen altijd, we zijn een stad, wij moeten durven scherp te investeren. We moeten natuurlijk zorgen dat we zwarte cijfers hebben. Maar wij moeten niet onnodig oppotten. Daarvoor zijn de problemen van mensen veel te groot. Dus dat geld moet maximaal terugvloeien naar de stad en naar de inwoners. Wat zijn volgens u de belangrijkste financiële prioriteiten voor Heerlen in 2025 en daarna? Laat ik allereerst noemen het sociaal domein. Dus we hebben heel veel zorg wordt tegenwoordig door de gemeente geregeld. Daar staan wij voor. Soms zijn de budgetten beperkt, zeker ook bij de jeugdzorg. Maar wij zeggen wel, we gaan geen jongeren laten staan, omdat de rijksbudgetten op zijn. Dus daar staan wij voor. En dat betekent dus ook dat als we meer moeten betalen, dan doen we dat. En daarnaast denk ik, voor de komende jaren hebben we natuurlijk, we zijn enorm gaan investeren in ons centrum. Als plek, ook als katalysator van de economische en sociale ontwikkeling van onze stad. Daar staan een aantal hele mooie projecten die in de steiger staan. Ja, die zullen ook de komende jaren natuurlijk ook wel weer investeringen vragen. Waaronder de komst van de Universiteit Maastricht naar het centrum van Heerlen. Ja, dat is onlangs in het nieuws geweest. Als je de SP benadrukt vaak sociale rechtvaardigheid. Hoe komt dat terug in de novembernota? Ik denk dat je dat terugziet in hoe we omgaan met de zorg, met de jeugdzorg, met de WMO. Waarbij we zeggen, als mensen die zorg nodig hebben, dan moeten ze die krijgen. Dus dan willen we niet de boekhouder zijn, maar uiteindelijk wel de zorgprofessional en de keuzes die we maken. Dus ik denk dat je daar heel voornamelijk terugziet. Ook onze investeringen in de bovengrondse vakscholen hebben, dat we proberen om mensen met wat meer afstand tot de arbeidsmarkt, om die vak te leren en zo weer langzaam naar het werkproces toe te brengen. Ja. Uiteindelijk is werk en eigen inkomen en onafhankelijkheid is natuurlijk voor iedereen het allerbeste. Ja, dat klopt. Er zijn veel discussies over bezuinigingen versus investeren. Waar ligt volgens de SP de grens? Nou ja, kijk, het is heel herkenbaar wat je zegt. Er wordt ook we hebben natuurlijk elk jaar onze begrotingsbesprekingen, begin november. En daar wordt altijd door een aantal partijen, meestal oppositiepartijen, wordt de financiële afgrond voorspeld, de financiële Armageddon. Die heb ik eigenlijk toch nog nooit meegemaakt. Omdat we altijd, nogmaals, ik zei net, wij vinden dat we niet onnodig moeten oppotten.
Maar we moeten natuurlijk wel ons huishoudboekje op orde hebben. En daar staan we voor. En volgens mij is dat nu al 8 jaar lang, tenminste zover als ik me herinner, hebben we altijd die zwarte cijfers gedraaid. Zonder dat we een rijke gemeente zijn. En ondertussen blijven we toch dat geld maximaal terugsteken daar waar het hoort, namelijk in de stad en haar inwoners. Dus wij willen wel scherp aan de wind zeilen in dat opzicht. Ja. Heerlijk kan met sociale-economische verschillen, vooral in heel Noord. Doet de novembernota volgens u daar genoeg aan? De novembernota op zichzelf niet. Maar je zou kunnen zeggen dat de novembernota een soort weergave is van het beleid. Hè, dat is gevoerd. Hè, en dan in financiële cijfers. En dan denk ik wel dat het is nooit genoeg. Hè. Als je ziet hoe groot soms achterstanden zijn, of hoe erbarmelijk ook omstandigheden van mensen zijn, is het misschien nooit genoeg. Maar ik ben zelf heel opgetogen met de invoering van de Parkstadwet. Dat hebben wij recent ingevoerd. Daar hebben wij indertijd een motie voor ingediend om te voorkomen. Je ziet in de hele Noord heel veel instroom van mensen van buiten de regio. Vaak zonder werk. En die hebben ook helemaal geen netwerk, geen binding. En die gaan ook weer heel snel weg. Dus je ziet eigenlijk dat onze wijken geen gemeenschap kunnen opbouwen, omdat er te veel mensen voorbij komen, zeg maar. Dat gaan we nu reguleren, hè, vanaf 2026. Dus dat betekent dat als jij in bepaalde wijken in Heerlen, maar ook niet in Landgraaf, maar ook in Kerkrade en Brunsum, als jij geen binding hebt met de regio, geen werk, dan ben je in eerste instantie niet welkom. En ik denk dat dat een hele belangrijke randvoorwaarde is om al die inspanningen die we doen rondom zorg, rondom veiligheid, rondom leren, zodat die ook gaan renderen. Want dat kan alleen maar renderen als je een stabiele gemeenschap hebt. En daar werken we keihard aan. Dat zeg je op een hele mooie manier, maar ik heb wat. Dat ga ik zo meteen doen, die vraag. Eerst even dit hier. Als u een wijziging in de novembernota zou mogen aanbrengen, welke zou dat dan zijn? Ja, dat is een hele mooie. Hè? Goh, dat vind ik moeilijk om te zeggen. Ook omdat ik natuurlijk. Het eerste wat ik doe als ik zo'n novembernota zie, is vooral kijken even onder de streep. Je weet dat een begroting, niks is voorspelbaar. Ja. Je maakt aan de voorkant een begroting en op dag 2 begint zo'n begroting al anders te lopen dan die gepland was. Dus nee, ik zou niet direct wat wijzigen. Maar ik zou wel een stevige noot kraken als er rode cijfers zouden zijn. Ja, gelukkig zijn die er niet. Die zijn er gelukkig niet. Volgens mij is het ook heel lang geleden dat is geweest, of niet? Ja, ik kan het mij niet herinneren. Dus nogmaals, ondanks de soms wat sombere weergaves van partijen die denken het gaat helemaal mis, heb ik het nog niet zien gebeuren. En zie ik eigenlijk dat er heel goed en scherp financieel beleid gevoerd wordt. Ja, zoals het zou horen. Zoals het hoort. Het zijn ook niet, we zijn geen bedrijf, het zijn niet onze centen. Het zijn de centen van ons allemaal. Dus daar moet je ook mee omgaan. Vind ik een goeie. Dan eventjes een zijstapje. De verkiezingen komen eraan, hè? Ja. Waar kunnen de inwoners de SP de komende maanden tegenkomen? Je gaat ons veel vinden in de wijken. Want daar zijn we graag, daar spreken we graag met mensen. Komende zaterdag komt zelfs Jimmy Dijk, onze landelijke politiek leider, komt een dag naar Heerlen. Dus dan gaan we ook eigenlijk alleen maar de wijken in. Zoveel mogelijk gewone Heerlenaren spreken. Zoveel mogelijk munitie meegeven aan Jimmy Dijk, omdat het in Den Haag weer ons goed te vertegenwoordigen. Dus dat is waar je ons vindt. We gaan een aantal mooie themaavonden nog organiseren. We hebben heel veel zin in. We staan er klaar voor. En een mooie ploeg om er een groot succes van te maken. Strijdlustig. Ja, zeker. Dat zijn we altijd. Strijdlust is denk ik een van onze kernkwaliteiten, zou ik bijna zeggen. Omdat we altijd daar waar onrechtvaardigheid plaatsvindt, of daar waar de belangen van gewone mensen worden geschaad, daar willen wij zijn en daar willen wij de mensen steunen. Ja, je zit al 8 jaar bij de gemeenteraad, hè? Nee, ik zit 4 jaar. 4 jaar zit je erbij, oké. Maar je hebt het wel al lang gevolgd, dus. Ja, zeker. Ja, ik ben zelf ook een tijd lang, heb ik niet in Heerlen gewoond, van 1999 tot 2016. Mm-hmm. Maar altijd veel naar Roda blijven gaan, veel naar mijn eigen stad gekomen en het altijd met veel interesse gevolgd. En het is ook mooi soms eens om een tijdje weg te zijn, want dan zie je soms ook wat voor ontwikkeling een stad echt doormaakt. En toen ik terugkwam in Heerlen had ik heel snel zoiets, ik wil wat doen. Ik wil wat doen voor mijn stad. Mm-hmm. En zo ben ik eigenlijk vrij snel richting de SP gerold. Waar bent u het meeste trots op als je terugkijkt naar de afgelopen periode in de gemeenteraad dan? Goeie vraag. Ik ben erg trots op die Parkstadwet, omdat ik echt geloof. Hè, dat is zo'n wet waar dat je niet meteen morgen aan de mensen kan laten zien, kijk eens wat we voor u gedaan hebben. Nee, dat is iets waar we over 8 jaar, over 4 jaar de eerste effecten goed van zouden moeten kunnen zien.
Dus daar ben ik heel trots op, omdat ik denk dat het een fundamentele ding is. Verder goed om te zien hoe het centrum in Heerlen langzaam kleur op de wangen krijgt. En hoe daar vooral ook andere functies komen. Hè? Want wij waren natuurlijk altijd die winkelstad. Maar we moeten daar in het centrum ons opnieuw uitvinden. Dus ik vind de komst van de Universiteit Maastricht ook wel een hele mooie. Omdat ik echt denk dat dat voor de komende... langjarig gaat dat een impuls geven aan de detailhandelaar in het centrum. Aan überhaupt de levendigheid daar. En dat zijn wel dingen waar ik trots op ben. Omdat ik echt denk dat dat fundamenteel verschil kan maken. Ja, duidelijk. Wat staat er volgens de SP het meest op het spel bij deze gemeenteraadsverkiezingen? Wat eraan gaan komen? Het is een goede vraag. Ik denk dat het heel belangrijk is dat Heerlen die sociale stad blijft. Die sociale stad die dat inderdaad zegt... wij gaan niet bezuinigen en niet beknibbelen op armoedebeleid. We blijven vol inzetten op die zorg. Ook als de middelen niet altijd toereikend zijn. En ik denk dat daar een grote SP gewoon ongelooflijk belangrijk voor is. En daarnaast willen we, willen we gewoon doorbouwen. Niet alleen aan het centrum, maar vooral ook aan die wijken. We hebben nu het Nationaal Programma Heerlen Noord. Daar gebeuren fantastische dingen, denk ik. Maar er moet ook heel veel gebeuren. En volgens mij is het echt zaak om voluit te blijven investeren. Dus niet op de lauren te rusten. De mensen van Den Haag die sturen je geld naartoe, dus het zal wel goed zijn. Nee, we zullen zelf als gemeente ook gewoon voluit moeten doorknokken en door blijven investeren in die wijken die het gewoon heel zwaar hebben in onze stad. Wat onderscheidt de SP van andere partijen als het gaat om de financiële keuzes voor Heerlen? Is een goede vraag. Ik zit dan te bedenken, wat vinden de andere partijen? Dat vind ik wat moeilijker om dat wat heel scherp neer te zetten. Maar ik denk wel dat wij altijd hebben gestaan voor dat principe. Wij moeten goed financieel beleid voeren, maar we moeten wel scherp aan de wind zeilen. En ik denk dat dat ons wel iets onderscheidt. Al denk ik dat andere partijen in Heerlen er ook wel zo in staan. Dus niet onnodig oppotten. Je hebt heel wat gemeentes die hebben een spaarrekening waar je u tegen zegt. Dat geldt bijvoorbeeld ook voor de Provinciale Staten. Dat is op zich mooi, maar aan de andere kant het is gemeenschapsgeld. En laat het nou renderen in de gemeenschap. Dus dat is waar we voor staan. Zorg dat die begroting sluitend is, maar investeer zoveel mogelijk van het geld terug in de stad. Ja. Je bent een van de krachttrekkers vanaf het prille begin van de Ziekenhuisalliantie. Nu heb ik begrepen dat David Jonge weggaat. Wat gaat daar gebeuren? Ik ben eigenlijk wel heel benieuwd daarna. Ja, dat is een goede vraag. Ja, de eerste wedervraag die ik stelde toen ik dat hoorde... ik zeg, zou die zijn plannen ook meenemen? Dat was eigenlijk mijn eerste vraag. Maar ik vreesde dat dat niet het geval zal zijn. Weet je, wat mij betreft moeten we gewoon als Parkstad op een warme en ludieke manier ook een nieuwe bestuurder weer een heel warm welkom heten. En ook gewoon laten weten dat de Parkstad nog steeds verwachtingsvol is. En dat wij nog steeds geloven dat er betere plannen mogelijk zijn. En dat gezien deze regio 253.000 inwoners, alleen in de Parkstad. Daar hoort wel een volwaardig ziekenhuis bij volgens mij. We zijn groter als Eindhoven. Hè? Moet je daar eens alle ziekenhuizen weghalen. Ik denk dat het land te klein zou zijn, eerlijk gezegd. Nou ja, ik denk dat dat hier ook zou moeten. Simpel. Ja. Dan de laatste vraag voor mij dan. Als je een wens zou mogen doen voor de toekomst van Heerlen. Ik vind hem heel moeilijk. Welke zou dat dan zijn? Ja, dat is ook een goeie. Hè? Je mag ook altijd maar één wens doen. Dus dan moet je heel veel dingen mag je dan niet. Als ik een wens zou mogen doen voor Heerlen... dat wij over een aantal jaren een stad zijn waar het goed wonen is. Waar mensen willen wonen. Waar ook jonge mensen, ook als ze misschien gaan studeren... toch ook willen blijven. Omdat we ons ontwikkeld hebben als levendige stad. Omdat we de grote achterstanden langzaam aan het wegwerken zijn. En omdat er in onze stad gewoon veel te doen is. Veel cultuur, een kleine filmscene die al ontstaat. Er gebeurt van alles. Dus ik hoop dat we dat kunnen uitbouwen. En dat we gewoon steeds trotser worden op onze stad. Dat is een hele mooie, vind ik. Er rest me nog één ding. Mag ik jou hele fijne dagen wensen en heel veel gezondheid voor de komende jaren. Ja, dankjewel. Voor jou hetzelfde. Hè? Wat dat betreft kunnen we wel wat vertellen aan elkaar. Dus dankjewel. Ik vond het leuk om hier te zijn. Dus, Goed zo. Tot de volgende keer. Timo, dank je.